is weer vrede midden, maar het wie kan vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live. Volker, had je vloggen moest hem altijd oren hebben, want die rotser hier in die studio, daar ben ik gek van. Dan even naar de teksten zien. Ja, ja. Net de teksten, maar de Noorden. Oh ja, de Noorden. Ja. Het leeft zo vermogen hè. Ja, dat zou toch zeggen. Hij staat er bij. Nou, dat is echt een nummer 1 hit, hè? Ja, dat klopt. Ja, zeker. Ja. Oké. In dit stukje, vooral dat de cameramensen echt last van hebben. Dat is het allermooiste. Ja, oké. Nou. Ik hou het van jou, Martijn. Nee, helemaal niet. Nee. Makkelijk. Ja. Ja. Pak je er wel op trouwens? Harm die... Nee, die past er niet op. Van Hertel ook wensen. Nou, dank u wel. Ja, het weer volgens mij een leuk rapje van Martijn, hè? Ja. Ja, Maar dat inderdaad, ik vond het wel leuk. Dan heb je dat alvast beleefd, hè? Ja, dat is zo. Ja. Ja, nou, ik vond het wel leer. Nou, mooi. Ik doe hem dicht, hè? Ja, dat maar. Oké. Dit is de culturele bijlage van vandaag. Hoi, nou ja, niks. Ja, Willem moet de krant even hebben. Dus ik denk, nou ja, ik jou Willem de krant. Ik zie je de krant even. Is dit op helemaal, Jan? Dat weet hij. Nou ja, ik zie al iets van cultuur in. Dus ja. Neem je mij, zij hij zit hard. Het loop op mijn dreven, ik ben Hallo. Hoi. Hoe heet jij? Martijn. Het is heel modern. Hè? Ja. Het zijn allemaal meiden en ik vind het zo... En vorige week was je nog maar 10. Maar kijk eens, ik heb even geleerd hoe ik moest staan. Let op. Oké. Wat een benen, hè? Ja. Ja, je mag aan de barsteen hier. Denk aan mijn koffie. Oh, nou, ik drink zo. Heb je nou bedroogd? Jazeker, wij op jaarbasis zo'n 60 keer per jaar weg. Wij hebben wel Echo's orendrukte, zeg maar. En Marijn, de accordeonist die je zeg maar horen spelen, die heeft zo'n dingen. En ik heb zo ook mijn dingen, dus dat gaat allemaal heel lekker deur, joh. Hartstikke mooi. Sorry, ja, doe maar. Ja, ik wil wel staan, hè? Op de vlog? Alleen naar promotiefoto's. Dit is wel mooi. Wanneer is het 4? Bijna. En 18 maart is de finale. Oh, dan in de finale? Ja. En dan hebben we eerst nog voorrondes? Ja. Nee, we hebben geen voorrondes meer. We hebben nog allemaal leuke dingen die we gaan doen. Dus. Serieus? Ja. Dus puur beroepsmatig, hoor? Ja. Ja, zeker. Even verdiepen in de zaken. Precies. Je moet wel weten waar je over praat, weet je wel. Precies. Dus dat, hè? Dat is fijn, hè? En dit is Jamie Lee, is dit. Oké. Ja, dat staat hier ook, hè? Ja. Dus voor de duidelijkheid. Klinkt maar mooi. Gezicht. Wat zeg je? Dan ben ik nou gewonnen. Oh, die de bek, jongen. De nacht van de woorden, jongen. Voor de mensen die dan bij Meestland in het Duits zijn, die kennen dit nog op Facebook nog eens zien. Wanneer is? Inderdaad. De 3 maart. Ja, zaterdag aan de 3 maart. Dus dan met elke valpik in dat er niet. Ja, en diegenen die denken van wie wil afscheid van zeeën nemen, die krijgen dus nog 1 keer de kans. En dat is dan. 1, 2, 3, 4. Oh ja, maar we rollen balje even aan. Rollen balje. Rollen balje. Rollen balje. Rollen balje. Rollen balje. Past nog in 3. Nou, ik ben wel wat breder, hè? Even de mispoos. De Beatles Sessions. Wij krijgen straks meer Beatles noemers. Volkert, hoe jullie? Ja, best. Mooi. En met die? Ja, te kijken, hè? Hij is al hakken? Bijna. Haast. Oh. Ja. Begin te groeien.